De voorstelling wordt hier spelen. In een van bamboe maken koepel op het Gaastereiland. De grootste eer maken in Europa. Het is een modern muziek-circustheater. En met het thema in balans zijn. En ja, dat is min of meer heel zwart-wit wat jullie zien. Dus een mix tussen modern acrobaten, circus en muziek. De voorstelling die ter spelen wordt is speciaal maken voor Ljouwert-Friesland 2018. Het draait al een keer om het centrale thema. Een prachtig spektakel. Wat gaat over de samenleving, een samenleving op zijn Fries. Een samenleving op zijn Fries, de Mierskip. De Mierskip. Bedacht door Gosse Posma, een filosoof, een Friese filosoof. En wij proberen dat te verbeelden. Ja. Nou, waar het erg om gaat is dat dit gaat een soort wedstrijd, een soort gevecht tussen het ego en de groep. En je ziet dat de groep altijd elkaar kan helpen. Het ego verliest het uiteindelijk. Ja, en ik denk dat met acrobatiek, zeg maar, dat je heel erg op elkaar moet vertrouwen. En het fysieke risico wat je neemt, maar dat je weet, het ligt aan degene die onder mij staat of die mij vangt. Dat is wel een hele mooie metafoor om dat te verbeelden. De voorstelling speelt de hele maand in juni.